Robin, je hebt net gewogen, de stare-down gehad. Wat zag je in de ogen van Theodor Christophe? Nou, wat ik in zijn ogen zag is gewoon een gemotiveerde gast die ook komt voor de winst. Maar dat ben ik ook. En ik voelde lekkere energie weer. Ik ben lekker ontspannen. Ontspannender dan normaal moet ik zeggen. Maar ik voel me gewoon lekker relaxed en ik heb zin in de pot. We hebben harde sparringen achter de rug, dus het kan alleen maar goed gaan. Maar waar komt dat vandaan? Waar ligt dat aan dat je zo ontspannen bent vandaag? Want normaal gesproken ben je zenuwachtig. Vandaan kom je het echt heel ontspannen over. Waar ligt het aan? Vooral in de laatste wedstrijden ook. Ik begin weer lekker mezelf te worden. En het komt steeds meer naar voren dat ik gewoon meer mijn technieken kwijt kan. En gewoon weer mijn eigen spelletje kan spelen. En gewoon mezelf ben in die ring. Dus ik hoop dat het morgen gewoon ook weer hetzelfde gaat zijn. Alleen nog beter. Oké. En hij is een bewegelijke tegenstander. Iemand die rechts voor, links voor vecht. Heel onvoorspelbaar. Wat is de beste tactiek voor hem? Sparren met bewegelijke tegenstanders. Dus dat hebben we gehad. Op Mike's Gym lopen genoeg jongens rond die ook kunnen bewegen. Hartstikke leuk allemaal, maar we gaan gewoon knokken, weet je wel. Ik heb zin om te vechten. Ik hoop niet dat hij gaat wegrennen, want daar hou ik niet van. Maar we gaan het morgen zien. Oké. Je bent super positief. Je lijkt heel ontspannen. Robin van 1 jaar geleden en Robin van vandaag. Als je die twee zou vergelijken, wat zou je zeggen? We hebben in het café gesproken, hè, heb ik toen gezegd. Toen zat er veel druk op mijn schouders. Ik had er veel verliespartijen achter de rug, dus het zat niet lekker. En dan, je wilt presteren, maar dan houdt iets je tegen. Maar dat zie je nu. Ik win weer lekker. Ik voel mezelf steeds meer. En net zoals ik in het café zei toen met die koffie erbij. Ik zei van het gaat steeds beter worden. Oké. Het gaat steeds beter. Laatste vraag. Stel je voor dat wij op die zondag over 2 dagen met elkaar gaan praten. Wat zou je tegen mij zeggen? Hoe is het gegaan op zaterdag? Robin heeft alles gegeven en is met de winst naar huis gegaan. Dat zeg ik altijd weer, hè? Dankjewel Robin voor je tijd en veel succes morgen. Ja, thanks. Thanks bro. Michael, belangrijke wedstrijd morgen. Jullie hadden echt een intense stare-down. Wat zag je in de ogen van Mohamed Touchassi? Ja, ik zag ze bruine ogen eigenlijk. Ja, ik zag vuur en dat is mooi. Ik had sowieso al vuur in me, maar nu is er een beetje olie opgegooid. Dus ja man, ik ben ready. Maar waar komt dat vuur vandaan? Want kijk, in principe, hij is lager in de rankings en je bent wel iemand die voor de titel wil vechten, kampioen wil worden. Je hebt niet echt veel om te winnen van deze wedstrijd. Waar komt die motivatie en vuur vandaan? Ja, ik denk sowieso omdat heel veel jongens uit de buurt, in DM, heel graag deze partij wilden hebben. En ik ben iemand, ik geloof dat ik nummer 1 ben. Ik geloof dat ik kampioen ga worden. Ik geloof dat ik eigenlijk al kampioen ben. Weet je, en tuurlijk, ik geloof het, maar je moet het ook laten zien. En ik vind als je een echte kampioen bent, dat je tegen iedereen moet staan. Maakt niet uit wanneer. En ook van iedereen moet winnen. En dat is gewoon eigenlijk waarom ik deze partij heb aangenomen. Ik kon ook wachten in december. En misschien wel vechten, misschien niet vechten. Maar zo zit ik niet echt in elkaar. Ja. Je gaat voor niemand uit de weg, je wilt actief zijn natuurlijk, daar sta je bekend om. Ja, Je zat ook naast Donovan Wisse. klopt. Hoe voelt het om naast iemand te zitten waar je tegen hebt gevochten? Hoe voelt dat? Ja, voor mij is het puur business. Kijk, zoals ik al zeg, ik ben gewoon een normale jongen. Ik ben gewoon een aardige jongen. Ik kan met iedereen het wel vinden, weet je. Dus zolang ik niet tegen je hoef te vechten, ben ik gewoon cool. Snap je? Maar op het moment dat ik tegen je moet vechten, dan krijg ik een besef van, hé, deze gozer wil alles van me afpakken waar ik zo lang al voor heb gewerkt. En dan komt er een bepaalde switch onbewust. Maar ja, zolang ik niet tegen je hoef te vechten, dan is het gewoon all good. Dus het voelde eigenlijk gewoon heel normaal voor mij, ja. Wanneer komt die switch? Op welk moment komt die switch van deze man wil alles van mij afpakken? Wanneer komt dat? Wanneer is dat moment? Ja, ik denk het moment dat Glory zegt, of dat ik die poster krijg, of dat Glory zegt, yo, je moet tegen die of die vechten. Dan is gelijk, man. Dat gaat gewoon automatisch. Ik denk dat vele vechters dat hebben. Maar ja, dat gaat gewoon inderdaad automatisch, ja. Ja. Oké. En wat zou je zeggen? Je hebt het heel ver geschopt in jouw carrière. Je vecht nou, je hebt de top van Glory. Wat zou je zeggen? Wat zijn de mentale eigenschappen die je moet bezitten om het zo ver te kunnen schoppen? Ik denk sowieso ten allereerste niet te veel naar mensen luisteren. En veel op je eigen gevoel doen. Kijk, ik kan nu wel een advies geven van je moet dit en dat doen. Maar wat voor mij werkt, werkt niet voor een ander. Maar ik denk het belangrijkste boodschap is en goed naar je gevoel luisteren. En niet bang zijn om fouten te maken. Ik denk als je dat doet, dat het sowieso wel goed komt. En ja, blijf geloven. Het moment dat je verliest of dat je denkt dat het niet goed gaat, probeer altijd gewoon positief te blijven. En ik denk dat dat mij altijd heeft geholpen in het normale leven en ook gewoon in mijn carrière. Positief blijven, ook al krijg je tegenslagen. Oké.
Dus je moet niet te veel naar andere mensen luisteren. Focus op wat je doet, positief blijven. Ja. Laatste vraag. Stel voor op de zondag na de wedstrijd dat we met elkaar gaan praten. Wat zou je tegen mij zeggen? Hoe is het gegaan op zaterdag? Er is weer ik heb weer iets moois neergezet. En ja, ik heb gewonnen, man. Ja, dus dat eigenlijk. Hoe, weet ik nog niet. Maar dat ik ga winnen, dat is iets wat 100% zeker is. Dat sowieso, 100%. Oké. Ja. Nou, heel belangrijk dat je zo zelfverzekerd bent. Bedankt voor je tijd en ik wens jou veel succes morgen. Ja, man, geen probleem. Thanks bro. Thanks, Top. man. Elias, je bent een topniveau vechter, maar vandaag ben je aanwezig bij de persconferentie van Glory. Als jij hier ziet te kijken, komt er een bepaalde spanning bij kijken? Want normaal gesproken ben jij aan het vechten, maar nu mag je niet vechten. Ben je aan het kijken? Hoe voelt dat? Spanning sowieso komt er sowieso bij, vooral als er teamgenoten moeten vechten. En ik kom hier zo om te supporten, maar er komt wel wat los dat je toch wel weer, die trigger dat je toch wel ook de ring in wilt gaan, snap je? Ja. Dus, maar ja, qua zenuwen is er niet echt iets wat er speelt. Oké. En wat is spannender? Is het spannender om zelf te vechten of in de hoek te zijn van een teamgenoot die aan het vechten is? Ik denk in de hoek zitten van het teamgenoot. Waarom? Je hebt het niet zelf in de handen, snap je? Kijk, als je aan het vechten bent, je hebt alles onder controle. En nu sta je in de hoek en heb je het niet onder controle. Dus ik denk wel als je in de hoek staat dat je meer spanning hebt dan dat je zelf vecht. Oké. Ja. En wat zijn de emoties die een vechter ervaart in de kleedkamer voordat hij naar de ring toe loopt? Wat zijn de emoties die hij meemaakt net voor de wedstrijd? Ik denk dat hij mensen niet wil gaan teleurstellen. Dus hij moet daar op zijn topniveau staan, op zijn top staan, snap je? Dus ik denk mensen niet teleurstellen, man. Ik denk dat dat de grootste emotie is. Oké. Ja. En hoe voelt het als je een wedstrijd wint op het hoogste niveau? Wat voor emoties zijn dat? Nog een keer? Hoe voelt het als je een wedstrijd op het hoogste niveau wint? Wat voor emotie ervaar je dan? Ja, dat is toch iets wat je kan afvinken, snap je? Dus waar je naartoe droomt en waar je voor traint. En ook vooral voor zo'n grote podium. En dan dat je wint en de winst mag meenemen naar huis. Dat is toch iets moois. Oké. Ja. En je vecht in het buitenland, je hebt overal ter wereld gevochten. Wat voor emotie is dat dan als je aan de andere kant van de wereld aan het vechten bent? Ja, ik denk dat het veel groter dan hier in Nederland. Waarom? Je bent daar in het buitenland. Je bent eigenlijk gewoon een buitenlander, snap je? En ja, kijk, ik zie het gewoon echt als werk, business, snap je? Ik kom mijn brood halen en ik ga weer weg. Maar voor hun is het toch wel weer van, er komt iemand uit het buitenland. Dan in Thailand, vechten tegen iemand in Thailand, snap je? Voor hun is het meer een vernedering, denk ik, snap je? Maar voor mij is het toch wel weer, je bent denk ik de underdog daar. Snap je? Oké. Dus je moet daar iets meer gas geven om de winst mee te nemen naar huis. Oké. En wat zou je zeggen over de fans in Azië? Hoe zou je ze vergelijken met de fans hier in Nederland? Ik denk dat ze iets meer hart hebben voor het vechten, man. Ik denk in Azië zijn ze echt meer vechtsliefhebbers. En, dus ik denk dat hun daar meer enthousiast zijn dan hier in Nederland, man. Oké. Zeker, 100%. En kijk, je vecht bij One Championship. Glory is natuurlijk ook een toporganisatie. Wanneer komt de tijd dat jij ook bij Glory gaat vechten? Ja, kijk, ik ben nu 28. Ik heb 2 jaar bijgetekend bij One. Dan ben ik alweer 30, 31. Maar ja, zeg nooit. Misschien komt ja, kijk, ik heb altijd al gezegd dat MMA, ik ben echt geïnteresseerd in de MMA, snap je? Ik heb ook lang naartoe getraind. Dus we gaan het zien wat op mijn pad gaat komen. Oké. Ja. En wat naar jouw mening zijn jouw kansen in de MMA-wereld? Want wij zien bijvoorbeeld Adesanya, Pereira, zij hebben het heel ver geschopt. Hoe zie jij jezelf in de MMA-wereld? Ik denk best wel groot als ik naar mijn vechtstijl kijk. Ik ben bewegelijk en ik pak dingen best wel snel op. Dus ik denk dat mijn kansen best wel groot zitten. Oké. Ja. Laatste vraag, dat heeft niks te maken met MMA. Kijk, je bent een hoogniveau vechter, je bent nog steeds heel jong, maar 28. Wat voor advies zou je geven aan de jonge vechters die aan het opkomen zijn, die ook iets willen bereiken? Wat moeten zij doen om de top te kunnen bereiken? Ik denk, het moet niet te snel naar hun hoofd gaan stijgen. En wat ik daarmee bedoel te zeggen is dat heel veel jongens die in de top zitten, dat ze al denken van ik heb het bereikt, snap je? En dan op een gegeven moment gaan ze het beetje aan de kant laten, omdat de fame komt een beetje bij kijken, de geld komt een beetje bij kijken. Dus dan zijn ze meer met dat bezig dan met trainen. Terwijl ze eigenlijk meer bezig eerst waren met het trainen. Dus ik denk meer van blijf humble en blijf positief, man. Oké. Zeker. Blijf bescheiden, blijf positief. Elias, dankjewel voor de tijd en veel succes met je carrière. Dankjewel, man. Dankjewel. Thanks. Colin, belangrijke wedstrijd morgen voor jou. Wat zijn de emoties? Vandaag de weigh-in. Hoe voel je op dit moment?
Ja, het blijft spannend, maar in de end of the day, morgen gaan we knokken. En er kan maar één de winnaar zijn. Dat ben ik. Hoe ziet de dag eruit vandaag? Want je hebt net gewogen, je hebt de stare-down gehad. Wat ga je verder doen? Ja, ik ben met een paar vrienden, familie. Ik ga voor straks wat eten. Daarna ga ik naar huis en terugtrekken. En klaarstaan voor morgen, man. Hoe zit het met de spanning? Want morgenochtend als je wakker bent, wat voor emoties ervaar je dan als je weet dat je moet vechten in de avond? Ik word altijd vrolijk wakker. Dus ik ga morgen gewoon relaxed wakker worden zoals ik altijd doe. Tuurlijk denk ik aan het gevecht. En spanning is gezond. Maar wat kan je eraan doen? We gaan knokken. Je hebt een gevaarlijke tegenstander met een brutale rechteroverhand. Wat is de beste tactiek? Hoe ga je deze aanpakken? We praten morgen naar de partij. En vraag voor Boef natuurlijk, want jullie werken samen, jullie kennen elkaar heel goed. Waarom moeten mensen kijken naar de wedstrijd van Colin? Wat maakt hem speciaal als vechter? Nou, ik denk sowieso dat het een spektakel gaat worden. Colin heeft een goede tijd kunnen nemen, 1,5 jaar niet gevochten. En hij is er gewoon klaar voor nu, man. Dus ik denk dat het gewoon, wat Colin net zegt, dat we niet te veel moeten praten. En dat hij het gewoon moet gaan laten zien en dat gaat goed komen. En jullie zijn al jaren vrienden. Wat zou je zeggen, je bent natuurlijk een bekende rapper. Wat voor advies zou je geven aan de mensen die nu kijken, die ook een droom willen najagen, die iets willen bereiken en vanaf het niets beginnen? Wat voor advies zou je geven aan die mensen? Is een cliché antwoord, maar het is wel de waarheid. Je moet gewoon geloven in jezelf. Dat is het belangrijkste, maar het is ook een stukje mentaal. Mentaal is heel belangrijk. Weet je kan van alles doen in het leven, maar je moet mentaal je hoofd op orde hebben. En dat heeft Colin ook. En daarom gaat hij morgen ook laten zien wat is. Oké. En laatste vraag. Jullie kennen elkaar goed. Wat zou je zeggen, Boef? Wat is de voorspelling? Wat gaat morgen gebeuren? Tweede ronde knockout. Dank jullie wel voor de tijd en veel succes morgen. Dankjewel. Dankjewel. Chico, jullie hebben net de stare-down gehad met Tijani. Wat voor energie voelde jij van hem? Wat zag je in die ogen? Self-confidence. Wat ik ga breken. That's it. Hij heeft er zin in. Hij heeft vuur in zich. Ik heb vuur in me. En hij gaat het morgen laten zien. Waar ligt het aan dat mensen jou onderschatten? Want ik zag ook de odds van de boekies en hij is de favoriet volgens hun. Waarom blijven mensen jou steeds onderschatten? Waar ligt dat aan? Ik denk niet per se dat mensen me onderschatten dit keer. Maar ik denk omdat hij gewoon 6 keer wereldkampioen is, dat hij de favorite is. Ik denk dat dat vooral de reden is. Maar ja, ik ben weer de underdog, maar dat is altijd zo. Ja. Iets langer dan 1,5 jaar geleden heb je getekend bij Glory. We kenden jou totaal niet, nu ben jij de kampioen. Hoe zou je die reis omschrijven, die journey? Een reis waarvan ik al wist dat zou gebeuren, omdat het moment dat ik mijn contract had getekend, dat ik in de Glory ranking gekeken en ik dacht, ja nee, niemand gaat mij stoppen. En toen zei ik ook van geef me 1 jaar en ik ben kampioen en dat is ook gelukt. Ja. Hoeveel zou zo'n overwinning betekenen voor jou? Want Tijani is 6-voudige wereldkampioen in zijn gewicht. Hoeveel zou dat betekenen voor jouw legacy als kickbokser? Ja, ik denk heel veel. Ik denk heel veel. Als ik hem afmaak in deze wedstrijd, dan ben ik echt ja, legendary status. Ja. Waarom denk jij dat jij hem gaat knock-out slaan? Wat zie jij in zijn spel waarvan je denkt, ik sla deze man knock-out? Ja, dat ga ik nog niet zeggen, maar de reden dat ik hem knock-out ga slaan, omdat ik dit zo graag wil. Ik ben 3 keer per dag in de gym en ik train harder dan iedereen. En die wil om te winnen, dat heb ik gewoon en dat ga ik gewoon laten zien. Oké. Laatste vraag. Dit is eigenlijk, kijk, bij jou is het heel snel gegaan. En wat zou je zeggen tegen jongens die net als jou heel veel vechten, heel consistent zijn, keihard trainen, maar ze worden niet gebeld door Glory, ze worden niet gebeld door de grote organisaties. Wat zou je zeggen tegen die jongens die niet gebeld worden, maar alsnog de top willen bereiken? Zolang je erin blijft geloven, dan kan het sowieso lukken. Maar dan moet je natuurlijk ook keihard werken. Als je erin gelooft en je traint niet, gebeurt het niet. Als je er wel in gelooft, maar je traint niet, gebeurt het niet. En als je er niet in gelooft en je traint wel hard, gebeurt het ook niet. Dus hoe dan ook gebeurt het alleen als je er echt in gelooft en hard traint. Oké. Super bedankt voor je tijd. Ik wens jou veel succes morgen. Tuurlijk bro. Dankjewel. Thanks. Dankjewel. Dankjewel Tijani dat je tijd neemt. Morgen hebben we een belangrijke wedstrijd. Wat zijn de emoties op dit moment? Mijn emoties? Ik voel me goed. Ik heb net gebeden met mijn broeders. Dus ik voel me goed, zit er lekker in. En ja, lekker man. Wat vind jij van die persconferenties? Want jullie waren allebei heel actief met Chico. Wat vind jij van persconferenties? Vind je dat leuk of hoe bevalt dat? Ja, hoort erbij toch? Hoort erbij. Een beetje het gevecht promoten. En ik denk ook dat daar ook de kans is voor mensen om bepaalde vragen te stellen waar ze normaal geen antwoord op krijgen. Of bepaalde, ja, of iets willen weten zeg maar, van een vechter. Dus ja, hoort erbij toch? Hij zei dat hij jou een knockout zou slaan. Wat vind jij of
Laat het mij zo zeggen. Waarom denkt hij dat hij dat denkt? Omdat hij waarschijnlijk nog afgaat op zijn laatste partij. Die hij heeft gewonnen van Semmeler. En ja, weet je wat het is? Aan het einde van de dag zeggen ze dat altijd, snap je? Maar morgen, nadat ik gewonnen heb, gaan ze weer zeggen van ja, maar Chico die was toch nog niet ready voor Tijani. Of ja, Chico die heeft pas 1 keer de titel gepakt. Of ja, maar weet je, gaan ze toch altijd weer dingen zoeken om mijn winst van me af te nemen. Dus weet je, aan het einde van de dag laat ik ze lekker lullen. Ik heb genoeg ervaring in dit vak. En ik weet donders goed hoe het allemaal morgen in elkaar gaat zitten. Dus ja. Maar wat gaat morgen gebeuren dan? Wat morgen gaat gebeuren? Another masterclass. Another masterclass. Zoals jullie van mij gewend zijn. Of het punt is, zal het op punten zijn. Als het knock-out is, zal het een knock-out zijn. Weet je, ik ga daar naartoe. Ik ga mezelf van mijn beste kant laten zien morgen. Zoals ik altijd doe. En de rest komt vanzelf. De rest komt vanzelf. Ik ben ontspannen, ik voel me goed, ik zit lekker in mijn vel. Ik ga zo meteen lekker met mijn team genieten van mijn dag. We gaan lekker ontspannen, lekker ons ding doen, weet je, leuke dingen doen. Dus ja man, ik ben ready, zoals altijd. Objectief gezien, wat vind jij van Chico als vechter? Los van de hype, los van de promotie van het gevecht. Hoe zie jij hem als vechter? Kijk, weet je wat het is? Chico is gewoon een hele lieve jongen. Ik ken Chico, hij kent mij. Hij is gewoon een hele lieve jongen, snap je? Ja, wat vind ik van hem als vechter? Heel eerlijk, wat moet ik van hem vinden? Snap je? Ik heb niks van hem, ik heb niks over hem te vinden. Of, ja, aan het einde van de dag moet ik morgen gewoon zijn kop eraf slaan. Dat is wat het is. Ja, simpel toch? Oké. En laatste vraag voor jou, want ik weet, je hebt nog veel dingen te doen. Wat zou je zeggen, stel voor dat wij op de zondag met elkaar gaan praten. Wat zou je tegen mij zeggen? Hoe is het gegaan op zaterdag? Ik zei het je toch? Winst. Ja, natuurlijk. Welke manier? Ja, dat laat ik voor morgen. Dat laat ik voor morgen. Ik bedoel ik kan het op heel veel verschillende manieren kan ik het eindigen. Of kan ik winnen, snap je? Wat ik je net zeg, als het op punten is, is het op punten. Als het op KO is, is het op KO. Maar dat kan op heel veel verschillende manieren. Ik kan een verdomd goede masterclass geven, maar het kan ook vroegtijdig eindigen. Oké. Super bedankt voor je tijd. Geniet van de dag en veel succes morgen. След много важен матч утре срещу Робин Чирич, който е много компактен боец, опитен. Какво е твоето мнение за него? Как гледаш ти към него като боец? Ами, доста добър боец е, не мога да го подценя изобщо. Смятам, че е един от най-добрите бойци, с които съм се изправил до този момент. Смятам, че ще стане наистина много хубав матч и се надявам да е в моя полза. Имахте тук-що стейрдаун. Какво видя в погледа му, в очите му? Каква енергия усети от него? Ами, усетих го, че иска нахъсане, нали? Така ме гледаш, че все едно искаше да ме изплаши, ама аз съм по-такъв човек, няма откъде да ме притесни. И утре в ринга ще се срещнем и тогава вече ще се гледаме така по-лошо. Добре, по какъв начин се чувстваш ти в момента? Каква е твоята енергия? Какви са емоциите в момента? Ами, развълнуван съм, ама и ми е много спокойно, наистина. В смисъл, цялата вече обстановка тук ми е позната и вече се чувствам все едно съм си вкъщи. В смисъл, идвам тук, знам си реда, всичко нормално ми е, не се притеснявам, чувствам се много по-добре, много по-самоуверен съм и общо взето ми е много спокойно просто. Okay. Тренирате изключително здраво, гледам вашите видеа. Каква е тайната от нашата малка държава България, за да достигнеш такова световно ниво? Какво правите вие в тази зала, че постигате такива големи успехи? Ами, нашата тайна са нашите големи треньори. С тях постигаме такива резултати, понеже те напрекарват през зада. Всяка една тренировка е наистина изключително гадна и тежка. И буквално някой път съм на ръба и си казвам, не мога да го направя и нещо, обаче той му натиска, знае как да ми говори и просто ме прекара през тези моменти. Има една граница, която иска да пречупим и просто като се пречупи тази граница, вече знаеш, че можеш да минеш през всичко, няма кого да спре. Ти самия в момента по какъв начин, защото кажеш, пречупвате тази граница, готов си на всичко, тренирате изключително здраво, утре в съблекалнията, какви емоции очакваш в тези моменти точно преди матча? Ами, всеки път си казвам, че ще бъда спокойно, обаче вече като бях в съблекалната и ме обзева една енергия, почва целият адреналин да ме пляска и вече става съвсем по друг начин. Почва идва една агресия, едно самочувствие и просто вече нямам търпение да изляза на ринга и да се сбия. Okay. А в момента, в който вървиш към ринга, как се чувстваш в този момент? Ами, честно да ти кажа, не мога да го определя, не мога да ти кажа как, понеже то тогава е малко като конска паци, докато излезеш в ринга и не знаеш какво става, ама вече като изляза в ринга и просто чакам това нещо да стане. Казвам си само да удари първия гонг и вече съм си в свои води. Okay. Последен въпрос. Представи си, че в неделя ще си говорим двамата.
какво ще ми кажеш? Как е минало в събота? Как си се представил? Ами, че съм се представил много добре, че очаквам от мен евента победителите, който предполагам в моята глава кой може да бъде. И това е. Смятам, че ще мине всичко много добре. Надявам се да няма нито травми, нито за мен естествено, нито и за него. И това е. Всичко да бъде наред. Тоест ти имаш фаворит в мейн ивента. Кой според теб ще спечели между Чико и Тиджани? Ами в моите очи виждам без статия да победи в този матч, обаче Чико има силата да го нокаутира, така че бъде наистина много интересен матч, просто ще е вълнуващо. Аз наистина ще го гледам изцяло целия матч и предполагам, че без статия ще вземе матча, но наистина не мога да изключа нали, без и Чико, понеже и двамата са наистина много добри. Просто ще е интересен матч наистина. 60-40 не за без статия. Какво би означало това за теб, ако Тиджани спечели този матч? Искаш ли тогава вече за титлата срещу Тиджани или каква е следващата стъпка? Ами като цяло първо искам да мине този матч, да съм победил и тогава мога да изискам някакви претенции, но със сигурност да, вече смятам, че съм готов за матч за титла и ще бъде интересно, ако ми дадат този шанс да играя с някой от двамата. Имаш много добър опонент утре, желая ти много успех, благодаря ти за отделеното време и най-вероятно може би ще говорим след матча. Благодаря ти. Супер. Успех. Het leven zit vol uitdagingen. Vechtsport helpt jou daarmee om te gaan. Het geeft veel zelfvertrouwen. Het leert je te beheersen. En het is vooral gezond en leuk. Samen met het Jeugdfonds Sport en Cultuur maken wij vechtsport toegankelijk voor iedereen. Vind de sportschool die bij jou past op warriorcode.com/doe mee.